Wij zitten op dit moment in Omloop, hier ook in Dokkum. Die locatie is te Lieds. Wij hebben een doelgroep hier die verpleeghuiszorg nodig had. Die kennen wij op dit moment ook nog gewoon Jan. Alleen de omstandigheden daar zijn minimaal dat wij zijn van nee, wij moeten zien of we daar uitbreiding op krijgen. Dan was het zien dat wij goede zorg nog steeds leveren, maar volle betere zorg ook in de toekomst leveren willen. En daarvoor gaan wij naar deze mooie locatie. We zijn in 2018 hebben we de oude bouwmaatschap gekocht van de gemeente Maatheerst. En in samenwerking met Talent hebben we hier 22 zorgstudio's ontwikkelen. En die zijn nu in realisatie. Een van de grootste aanpassingen die dienen is bijvoorbeeld dat wij op dit moment 8 cliënten wasken moeten in één gezamenlijke badkamer. Hier krijgen haast alle cliënten hun eigen badkamer. Nou, dat is echt een wezenlijk verschil. Daarnaast binnen omstandigheden hier de badkamers bij volle groter. De wenkamers bij volle groter. Ze gaan hier met 8 cliënten op één wenkamer hoe die zitten. Dat betekent eigenlijk dat zij hun hulpmiddelen etc. al hier meenemen kunnen en toch met elkaar in één gezamenlijke ruimte kunnen zetten. Daarom zijn wij onstiegelijk blij dat wij met z'n allen hier naar dit plek kennen. Het is uniek in de zin van het is gasloos, terwijl dat nog net een ijsbier van de gemeente destijds toen we bezig waren met de ontwikkeling. En hoe het eruit komt te zijn Assen. Het is één groot gebouw, maar in een gevel zie je eigenlijk verschillende gebouwen. Door verschillende kleuren met z'n werken. Wij realiseren hier 22 studio's met 4 gezamenlijke wenkamers. Ze zijn al hier bezet, maar als er urgenters tussen zitten, dan kan daar nog naar jongen worden. Maar op dit moment hebben we genoeg gegaan om hier naar te gaan. De planning is dat het in november ongeveer opleveren wordt door de aannemer. En dan kan Talent verder nog de laatste ding maatje in het pand. Dat is een hele operatie natuurlijk. Zoals Bastiaan Krekel zei, gaan wij van de oplevering bouwkundig zelf nog werkzaamheden hier ombrengen. Zodat de cliënten die hier komen in een volledig ingerichte studio en wenkamer komen te wonen. Dus compleet met gardinen, meubels, etc. Alles in één keer compleet klaar. Dus dat is een traject die wij tot de verhuisdatum zelf nog doen. En hoe kunnen wij zorgen dat de cliënten hoe die even naar een dagbesteding binnen of naar een hele leuke locatie dat ze vertier hebben. Terwijl wij ondertussen alle dozen, etc. die zij nodig hebben, hier snel heen brengen. En dat zij dan weer van die mooie dagactiviteit hier rechtstreeks naar je locatie komen. De daadwerkelijke verhuizing gaat al hier op één plek vinden. Ja, van de cliënten gaat altijd op één dag. Dat had ik met de zorgbehoefte te maken. Die hadden dan ook verpleging en zorg nodig op 12 verschillende locaties. Nou, dat ga je ook extra personeel nodig. Dus wij proberen alles zo vol mogelijk hier te krijgen. En nu is de afstand hier in Dokkum gelukkig ook Lieds. Dus dat maakt het wel een stukje eenvoudiger.